Oktober is een jestmaand, dat zullen we deze week ook merken. Maar toch wil oktober nog wel eens een periode mooi waar aanleveren. Dat zit er nog altijd niet, ken ik nog altijd. Deze week is het klinkende klerenjest. Joen en vannacht bewolking, misschien een paar opklarings, een bui, buiken, rein, lichte rein en een temperatuur om bij de 12 of 13 graden heen. De wind matig ontkrachtig uit het zuiden en het zuidwesten waaien. Morgen, ik heb daar mijn bewolking, mijn aantal buien, buikjes, maar toch ik wel wat zinnen. Ik denk de meeste zinnen aan het begin van de maand en later in de midden. De temperatuur morgen daar, die ligt samen bij de 16, 17 graden heen en dat kunnen we nog best op terug. De wind matig ontkrachtig uit het zuiden en het zuidwesten waaien en de krachtige wind natuurlijk in het kust- en watergebied. En daar kan die wind in de nacht nog wel eens hut worden. En dan gaan we op naar de eerstdagen Woensdag, Donderdag en Vrijdag. Het fruitsjoch. Woensdag betekent rein. Het reint flink. Er kan een protte wetter vallen. En in de joentijd en in de nacht buien we kans op tonger. Hoe daar? Nou, zo'n 15 graden. Kouder wordt het op Donderdag, maar buien, zinnen en 14 graden. Nog kouder wordt het op vrijdag in de winterjas echt aan en de trui, want dan wordt het zo'n 13 graden, buien met kans op tonger, echt jest. En hoe het verder gaat, we met de morgen, maar weer even in het waarschuwen.